nog wel aan doen, hè. Zit er een kruimeltje van een pelletje dwars? Nou, wat is dat nou? Oliebollie. Sorry hoor. Wat is dit? Jij bent niet echt moe? Nee, en je hebt ook geen zaad op je keeltje, want dat kan niet, want je hebt nog geen zaadjes gehad, hè? Dus dat kan ook niet, Ollie. Verlegen, nou dat geloof ik ook niet. Nee, dat is ook niet de telefoon, toch? Oeps.